This is one of the most aggressive hypercars out there. Zoals je ziet, daar gaat de Enlargo. Nee, meen je niet joh. Ja. Wauw. There is another hypercar rolling into the Absolute Motors workshop this week, and it is none the less than the McLaren P1. This is one of the most aggressive hypercars out there, and this is in the shop for PPF renewal. We need to take off the old PPF and replace it with new. As you might have seen from our previous video, the F8 Enlargo is officially sold, and it's almost time for it to go to its new home. We just have the final few touches to do to the car, but now it's time to take you over everything we did on this car the last few months. Deze week in de PPFB hebben we 3 auto's die alle 3 wat met elkaar gemeen hebben. En dat is dat ze alle 3 gelimiteerd zijn. De McLaren P1, de BMW M4 CSL en de Ferrari 550 Barchetta. Er zijn eigenlijk 2 mogelijkheden om PPF te installeren. Mogelijkheid 1 is de patronen te gebruiken die in de computer staan. Mogelijkheid 2 is wat we hier nu aan het doen zijn. Dat is de bulk variant. Dat is eigenlijk gewoon een vel folie pakken, over de auto spannen en zelf op maat creëren. Dat kan je doen omdat het makkelijker werkt of omdat in dit geval er geen patroon in het systeem staat voor deze auto. Wat wij vooral vaak doen is de originele bestanden gebruiken, maar deze op bepaalde punten te verlengen, zodat we net een wat mooiere afwijking kunnen krijgen bij de randen en bij de hoeken, zodat we wat mooier resultaat kunnen behalen dan de originele patronen die in het systeem staan. Het uiteindelijke doel van PPF is dat je er zo min mogelijk van ziet. En dat is eigenlijk onze dagelijkse uitdaging hier in de PPFB. Heel die auto's naar de tering. Achterkant helemaal krom, zijkanten, nou het is een pakje bouw, ja, een gedeukt pakje bouwer. Zoals jullie weten is de Ford Fiesta van Senna natuurlijk flink toegetakeld de laatste race. Hierdoor moesten we de wrap vervangen en maken we nu van de gelegenheid gebruik om gelijk de kleur te switchen. Van de normale gele kleur die we hadden naar een geel-gouden kleur, ja, die toch wat meer pit in zich heeft en wat meer op zal vallen tijdens de volgende race. Turbos for the Brabus G800 are back in from Brabus, and the internals have been upgraded so that they can output the 800 horsepower that Brabus promises with this package.
We have one turbo fitted back on the car already, so it's time to get the second one in. This one is always the more tricky one because you have less space to work with, and already there's not much space to work with. You're knelt on top of the box, leaning over the engine, so it just makes it that bit harder. De MV die komt nieuw uit de fabriek. Die is verkocht door Dubbelstein aan een klant die er ook daadwerkelijk mee wil gaan rijden, waarvoor die gebouwd is. Dus vandaar dat we hem gaan voorzien van volledig PPF, full body, zodat hij helemaal beschermd is. As you would have seen from one of our previous YouTube videos, Urban Automotive have officially released their new wide-body Rolls-Royce Cullinan kit, and I am currently standing in the middle of it as it did arrive with us this week. Now in this kit you get 12 pieces and 4 wheels that make up the entire new body, and this changes the complete look of the car. This includes the brand new carbon fiber front bumper, the wide body extensions, the rear bumper, the new spoilers, and these totally awesome wheels. Novatec has also produced a wide body for the Rolls-Royce Cullinan. It is part of the Estesso wide body range. And in this kit, you get the new front bumper, the wide body extensions for the side of the car, an add-on diffuser, and a new trunk spoiler. This kit is already sold to a customer and we are just waiting for his car to arrive to install it. He has also picked the wheels that he would like to go with this, and they are super cool, but we are going to keep these a secret until we start the build. We are in the new facility and behind me is the Enlargo. Now it has been sold and it is going to be transported this weekend to its new owner. And we have just finished the final details to spec it to the customer's exact request. Now I'm going to take you over everything we have previously done on the car, plus all the new details that we have added to it. So if you come with me, I will show you around and show you all the cool details and everything that has been changed on this car. Now the only things that are original are the roof and the doors. Everything else has been changed and everything on this car is now carbon fiber. The coolest part on this car for me is the new carbon fiber wing mirrors. Now these are kind of like the LaFerrari wing mirrors, but even cooler, and they stand out on any car. If you come to the back, you will see the new, even wider fenders. This meant that we had to cut out the original fenders to put these new carbon fiber ones on, and that job was big and it took a hell of a long time. It has a completely new carbon fiber rear bumper and the new ducktail spoiler. This gives the car an even wider look from the rear. Combined with the fenders, it is insane and it grabs everybody's attention. You even have a new carbon fiber engine bay cover that is underlit with red light, which matches the exterior color of this car perfectly. And it is completely open. There is nothing blocking it anymore. And I think I test drove this car the other day and you hear even more turbo noise with this engine cover open. We have the new Novatec exhaust tips in carbon fiber with Novatec in red to match the exterior. We've even sprayed the oil filler cap in Rossa Magma. Plus we sprayed the calipers in the same color as the exterior, and this ties everything together. The new wheels. These are possibly some of the deepest wheels I've ever put on any Ferrari. They're super wide, the tires are huge, they grab everybody's attention, and the gloss black combined with the red of the car, it honestly looks insane. We also did performance modifications to this car. We changed the downpipes to 200 cell Sport Cats by Novatec, and we also put the Novatec lowering springs on the car.
We even sent the car to Modena Race Performance Setup to adjust it to make sure it's balanced perfectly and that it handles the best that it possibly can. And you expect it to handle great with a car like this. We have also changed a hell of a lot inside. These are more finer details, but we have added some red stitching to all the door cards and all the seat to tie it in with the exterior. We've resprayed all the air vents in gloss black and added the same red as the ring on the actual air vents themselves. That is a really nice detail. And if you look down here, we've even given him some custom instep plates in gloss black with red details. And these are super cool in my opinion. Limited edition, 1 of 15, Novatec in Largo. Going back to the exterior now, and I will show you the final details to make this car perfect for the customer. Every single horse and logo on this car is in gloss black. Now original, they come in chrome, so we had to dismantle everything and spray them. Every shield and front logo is in carbon fiber. Now this is officially sold and will be going to its new owner. And I will be sad to see it leave because I have really enjoyed the process of building it. And it is probably one of my favorite cars I have ever built in my entire career. Luckily, we have another kit on stock and ready to go, so it won't be long until we're building an Largo number 2 by Absolute Motors. Deze G-klasse is net terug vanuit de werkplaats, waar hij een upgrade is ondergegaan. En nu is het een G800 geworden. Inmiddels is hij terug bij onze detailers en zijn we hem klaar aan het maken voor een 3-staps polijsbeurt. Wegens het vele wassen van deze auto, ingebrande vogelpoep en slechte weersomstandigheden als zure regen en zand in de lucht, was de lak van deze auto niet optimaal. Daar hebben wij detailers ervoor gekozen om hem te behandelen met een 3-staps polijsbeurt. Om de gevoelige delen als rubber en kunststof te beschermen, plakken we deze allemaal af. Hierna volgt een grove polijsbeurt om de meest diepe krassen uit de auto te halen. Hierna een medium polijsbeurt voor de swirls. En om de extra glans toe te voegen, maken we hem af met een finish. Na het polijsten wordt de hele auto, inclusief de velgen, de ruiten en de kunststofdelen, in de coating gezet. Hierna wordt hij nog 1 keer gecontroleerd en wordt hij klaargemaakt voor het afleveren. We zijn bezig met de McLaren P1. 5 jaar geleden is hier PPF op het voorkantje geïnstalleerd. De klant heeft ervoor gekozen om die PPF eraf te halen, het voorkantje volledig te laten polijsten en door ons opnieuw het frontje te laten plakken met X-Pel. Ook deze McLaren is gelimiteerd, 375 stuks, en deze klant gebruikt hem waar hij voor gebouwd is. Op dit moment ben ik de kofferklep aan het afwerken. Hierna gaan we aan de voorbumper beginnen en de 2 zijschermen. Spiegels worden opnieuw gedaan, koplampen en de carbondelen hier aan de binnenkant. 100 grams. Best spannend man.
Zoals je ziet, daar gaat de Enlargo. Vandaag is eindelijk de dag dat we hem gaan afleveren naar de verjaardag van een welbekende klant. De verjaardag is natuurlijk altijd een mooi moment. Je zou je afvragen waarom staat de Enlargo op een open trailer? Dat komt omdat hij niet in een gesloten trailer past. De auto is 2,30 meter breed en de spiegels kunnen niet ingeklapt worden. Ja, wij gaan op weg naar de nieuwe eigenaar. Dat is toch een dikke. Ziek hoor. Godverdomme, mooie auto. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dat is echt top. Eerste Ferrari. Nou, Wel halve werk doe je niet aan. zo. Ja, het mooiste van allemaal hè. Ja. De kont. Ik weet niet of het past in het parkeervak. Als het goed is wel. Ja? Ja. Anders een goede reden om toch dubbel te Ja, parkeren. Zou die zenuwachtig zijn? Ik denk het wel hè. Ik zie hem toch wel een klein beetje zweten onze Kenneth. Dus, Zo, dat is millimeterwerk. Dan hebben we natuurlijk een Ferrari sleutel. Dan hebben we Ja. op verzoek van jou. Ja, ja. Ja, het is Moet toch even gewoon- anders rood zijn. Het is toch gruwelijk man. Dit is een kleinigheidje die een beetje tastbaar is. Wie heeft die strik gedaan? Ik denk een van de dames die bij ons Oh. werkt. Ja, ja. Nou hoor ik er echt bij hè. Dus jij bent de eerste die met de nieuwe lijn... Nee, meen je niet joh. Ja. Wauw. Dat is toch helemaal super man. Vet. Dit is echt gewoon vet. Dit is een tastbaar iets. Daarnaast willen we je eigenlijk een rijtraining aanbieden met de auto. Vince. Ja, vind ik superleuk om te doen. Ja, dat gaan we ook gewoon organiseren. En er is nog iets. Je vroeg het gisteren al. Toen was ik al een beetje terughoudend en alles. Maar er is een Goodwill Atelier Edition in de maak voor je verjaardag. Meen je niet? Ja. Serieus? Nee. Dankjewel. Dus jij bedankt. Echt nogmaals. serieus. Dat vind ik echt super tof. Ik zal proberen op wegmisbruikers te komen. Dan hebben we weer een stukje reclame voor Absolute Motors. Nee, dankjewel. Jij bedankt. Echt Ga super ervan tof. genieten. Ga ik doen. Geniet van je dag verder. Ga ik zeker doen, dankjewel.